De Koning Quick-Step, la meilleure équipe du monde. Avec des coureurs au top, dévoués les uns pour les autres. Comme Yves Lampaert et Tim de Klerk. L'un est leader de l'équipe, l'autre est le parfait équipier. Deux caractères différents, mais aussi deux potes inséparables. Het is eigenlijk wel een speciaal verhaal dat we eigenlijk al zo lang maat zijn eigenlijk, van toen we nog bij de belofte samenreden. Dus, en dat je dan eigenlijk al maat zit en dan elkaar nog een keer vinden in de ploeg van je droom, is dat super natuurlijk. We woonden niet ver van elkaar eigenlijk en zo is dat eigenlijk gegroeid. Van samen te koersen ging dat naar samen uitgaan en samen op trainingsstages te gaan en elkaar beter en beter leren kennen. Dat is misschien wel mijn beste maat. Zowel op de fiets, maar ook naast de fiets. Ik heb het meeste contact met hem van iedereen. Yves et Tim, une étroite amitié qui a une influence positive sur le reste de l'équipe. C'est vraiment un bon duo. Je pense que eux deux aussi ont une très grande amitié. Depuis longtemps, je pense. Depuis longtemps et ils sont aussi toujours ensemble. Et franchement, tu les regardes tous les deux, t'es obligé de rigoler quoi. Ouais. Ils se parlent pas, ils se crient dessus en fait. Et franchement, ça vaut le coup de les voir dans le bus après une arrivée, c'est sympa. Course, stage et entraînement. Yves et Tim font tout ensemble. Het zotste is dat we eigenlijk kunnen altijd blijven babbelen en doen met elkaar, terwijl we al zoveel dingen verteld hebben, dat we eigenlijk nooit uitgepraat geraken. En dat is wel super geestig voor iemand dat je zo dikwijls mee optrekt. Dat je kunt blijven dingen vinden om over te praten. Tim is een roddelaar aan het blok, dus al de nieuwe weetjes van de streek. Die is nu wel verder gaan worden, maar we gaan altijd zoveel mogelijk toe op aan het trainen. Appeesje, laat dan Carlito betoond om wat je haal doet. Ah. Yves et Tim courent dans la même équipe. Et lors de la course, chacun joue son propre rôle. L'un est leader de l'équipe, l'autre équipier. L'un sous les projecteurs, l'autre travailleur de l'ombre. Ja, Lode, moeten we ze binnenzetten? Iedereen kent zijn eigen taak. Het zijn twee totaal verschillende taken. Maar toch, het feit dat die samen in een wedstrijd zijn, maakt wel dat die echt wel tot een beste niveau kunnen uitgroeien. Ik denk dat het redelijk zeldzaam is in het profpeloton dat de twee gasten echt zo goed overeenkomen en dat we elkaar eigenlijk echt wel alles gunnen. Het is geen greintje jaloezie tussen ons, dus het is echt wel oprecht. Le Grand Prix Samin en mars 2019. Tim de Klerk s'échappe et se donne à fond pour la victoire. Die moment dat ik je zag demareren, ik leefde meer en meer of dat ik zelf in koers zat. Ik weet op een moment ook dat ik ging winnen. Kom in, en het sneu in mijn been. Et même si Tim passe juste à côté de la première place au Samin, ses efforts sont très appréciés par l'équipe. Moi j'ai beaucoup d'admiration, oui, mais aussi du respect parce que il a un rôle qui est pas facile. Voilà, c'est pas forcément le coureur le plus médiatisé de l'équipe ou qu'on voit tout le temps sur le podium, mais par contre c'est en grande partie grâce à des coureurs comme lui et à son travail. Je is vrij plichtsbewust en loyaal en je is soms te braaf. Want je onderschat zijn eigen vele keren. Ik heb hem al dikwijls gezegd. Dire ce qu'on pense. Seuls les vrais potes peuvent être parfaitement honnêtes entre eux. Même si ça peut parfois provoquer des étincelles. Die twee, dat is gewoon een komisch duo. Die vullen elkaar aan. Die zitten elkaar constant uit te maken. En die gaan altijd op elkaars kap, maar altijd op een zo leuke manier. Omdat je ook weet dat natuurlijk, dat is een humor. En die gaan voor elkaar ook door het vuur. We zijn het kop van de peloton en de ronde van Spanje. Voor heel peloton zitten roepen met elkaar dat die man... Totdat zelf Niki Terpstra er is moeten tussenkomen. Maar zeggen, je moet je boel maken, maar stop met dat van voor in het peloton, heel het peloton is onderhand te laag. Yves et Tim, coureurs pro et super potes. Dat is eigenlijk voor de meesten. Ik ben dus afgetuigd voor zijn trouw. Ze wel heel goed maken. Dat is echt voor het leven. Ja. Dat kan niet meer verbroken worden.